Er binnen duizenden vrijwilligers actief in Friesland. In de natuur, de zorg of de sport. Ze doen het voor haarzelfs, maar meer nog voor een oor. Vanavond hebben we ervoor gekozen om het triviantspel een keertje weer te doen. We weten allemaal hoe het werkt als het goed is. Hè? Een opdracht of een vraag. Dobbelsteentjes werken. 3. Mijn naam is Gini Bosma. Ik ben vrijwilliger bij de noodhulp Rode Kruis. Geef steun aan een gebroken pols met behulp van een driekanten doek. En dan ben ik in feite eerste hulpinstructeur. En daarnaast ben ik nog vrijwillig die maakt naar de evenementen. Officieel behoort hij net even andersom te zitten. Gewoon naar binnen vouwen. Jee. Eindresultaat is wel goed. Alleen Atti die deed net verkeerd om, hè? Hij deed het goed. Op dit moment is er weer een prutte animo dat mensen weer wat leren willen. Eigenlijk kan iedereen helpen. Iedereen. En wat mag die in hoe zeggen? Ja, dat is zo moeilijk te zeggen, want hoe reageer je in stressomstandigheden? Dat kun je toch net van tevoren bepalen. Hij zit mij aan te kijken. Ja, zo moet nooit. 4 tot 5 keer. Ja, maar goed, hij is verder goed. Het heeft wel degelijk invloed als de pruttenare dingen mee maken. Maar wij hebben gelukkig ik een groep. Of meesten we hebben mij kunnen praten. We toch het beter fut kunnen zetten. We toch het beter in de holle komt. Hoe vaak ademt een volwassene ongeveer per minuut? Als dan de verhalen weer juist het meest kan helpen hebben. En dat ze toch goed geholpen hebben. Dat jou het meeste voldoening. Denk om het randje, hè? Zoek voor meer informatie over Varenoor op uw Facebook-site.